Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Where will I be this time tomorrow? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jongen, met mij in gast onder de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Als je op zien LinkedIn-pagina's just, dan staat ZZP'er, muzikus en verpleegkundige. Dat ben maar traaien wordt, maar er zit een heel verhaal achter. Zo'n verhaal zelfs, dat hij mij een voorstelling op dit stuit dwaande is. Sterker, onder het opvieren is. Dan geven we wie weinig goed praten. Martijn van Limbeek, mooi dat is de best. Hoi Wil, dank je. Welkom. Dank je. Hoe is het? Ja, best krek verhuizen, hè. Dus waarom in het Heiteloans is maar in huis. Dat bevalt poer best. Waarom? Waarom naar Friesland? Nou, daar had ik wel wat wattels lezen, zeg maar. Dus het viert ik weer heel mooi, zeg maar. Dat ik eigenlijk de plaats kreun ha, zeg maar, en het materiaal kreun ha, dat ik weer waarom ben en dat ik weer uitschenk in. Dat ik graides en ruimte om je heen heb, zeg maar. Oorleding om die te doen is inderdaad, of zij het is de plaat en een voorstelling, of is de voorstelling en een plaat, hoe mag ik dat zien? Ja, nou het is al hier nog in ontwikkeling. Nou, de muziek is kreun en we binnen dwanden met 4 try-out voorstellingen. En we binnen met Harry Zwerver binnen we dwanden om de muziek op te nemen. Maar dat wordt het nog even. Het is net zo heel eenvoudige materie, maar ik zeg ze. Het begint eigenlijk met gewoon couplet, refrein stukjes. Maar het rent volledig uit de hoorn. Maar ik bekennen. Het heet Nachtingang. Ja. Ik denk om we straks nog even over te spreken, maar waarom voor die namen kiezen? Ik wil heel graag voor mezelf een aantal hartstikken waar ik eigenlijk te het onvoorbijroem ben, hoe ik van mezelf waarom herrie. En dat nog eens een keer trollebjes, zeg maar. Stukken uit je leven. Stukken uit mijn leven en ik grote gebeurtenissen. Dus het gaat om mijn leven, maar het gaat eigenlijk over mijn persoonlijke planetenstelsel, zeg maar. Wat er om me heen bewogen het en beweegt, zeg maar. En dat is eigenlijk de kern die ik nom heb. En daar kun je samen iets uitgriepen voor zelfs. Dat is heel interessant. Ja. Is het heel erg biografisch dus? Maar ik probeer die wel op een impressionistische manier dat iedereen daar bij aanklampen kan. Dus dat het echt het binnen nationale gebeurtenissen die ik beschouw en of universele gevoelens van mensen is maar. Dus, maar het is net Holladier materie. Het is echt een ode om de nacht en het wil echt treest jou. Het wil echt wat minder lineair zien naar ding, de orenkant van ding beluchtje. En zo'n beetje. Dus eigenlijk een beetje op een filosofische toer, zeg maar. Van welke hoeken sjoven naar in je leven en al die gebeurtenissen? Is dat nog steeds het misschien wel het naïeve jonkje van vroeger? Of is het juist andersom? Dat ik ben op een leeftijd kwam dat ik er op een andere manier naar sjog en daar is een verhaal of verbinden wil? Beide, moet ik eerlijk zeggen. Dat jonkje had ik eigenlijk nooit verlen. Dat ben ik nooit kwijtrekken. En dat mast denk ik net als kunstenaar. Ik denk dat is heel belangrijk om die pure emotie, om die waarom te nemen. En dat vaak in de conclusies van mijn vestjes komt het band weer naar voren. Die zonder
alleer 5 en 6 zei, nee, dat wil ik graag hebben. Daar viel ik maar goed bij. Dat is mijn ideaal, zeg maar. Wat een klus, liep het mij dit. Ja, dat is een klus. Volgens mij betekent dit gewoon thuis op een bank eens een keer op een jant hiet of zo. Nou, En had nou een paar weken zoiets van, waar ben ik in godsnaam om begonnen of net? Of, nou, dat is wel zo. Er is natuurlijk een persoonlijke ontwikkeling. Dat is toch... de bedacht op het Drenthe Salon en dan ben je het 14 meer. Dus daar is veel volle tijd mee te denken. de volle night denken. Ja, dat is het. Ja. Er zit wel iets die Scandinavische sfeer, die vind ik er echt wel wat in waarom, zeg maar. Dat vind ik mooi, dat een beetje tjuster. Maar net, het is net donker. Het is wel, het wil omarmen je. Het wil het eerst zeg maar. Dus... Is het al helemaal klaar? Je zit nog een beetje in de fase van try-outs. Het is... Formeel kun je nog zeggen, nou, ik heb er nog wat ontskaven, maar... Nee, inhoudelijk is het clear. Het verhaal is wel... Het verhaal is clear. En er binnen diverse onderwerpen. Zeg maar een peer nemen van... Ja, we komen er straks op waarom, maar neem even een peer. Ja, het is... ik begin zelfs maar een soort introductie in die nacht. En hier ben ik de dwarren naar de onderwerpen de Oost. Dus voormalig Nederlands-Indië. En ik naar onderwerpen als de psychiatrie. Maar ik persoonlijk verlies. En ik heb een heel bijzonder tweeluik uit Friendship. Oer Grut Lankum en oer IJzerga, oer het planetarium. Omdat dat ik beide nevens mij mooi de nacht te krijgen had. Want die boom bij Grut Lankum. Ik heb er mijn opleiding die. Dat is ook, want toen ben je verpleegkundige. Ja. Maar ja, met die plak als meer als de oren, maar die een instelling als de oren. Ja. Maar Grut Lankum had ik in die verpleegkundige carrière een behoorlijke grote rol spelen. Ja. Nog steeds of niet? Nog steeds. En ik moest het toen ik besloten had dat ik daar hoe schreeuwen woe, toen moest ik mezelf wel heel waarom nemen naar die tijd. Want het wie echt lang geleden. Maar niet eens, er zijn wat gedichtjes die ben daar in dat park Delzet van patiënten. En ik zeg het voortnaaks weer voor me. En dat is zo indrukwekkend als er bij 20 te werking komt. En ik neem het in mijn stikken, het flinterdunne bestaan van die mensen. Dat is wel heftig. Ik had mijn Harry Zwerver toevallig ook nog oorhoorn. Die had er ook werken. En wij kennen elkaar dus uit die tijd ook. En we waren voortnaaks met z'n tweeën. Waarom in die tijd en hoe indrukwekkend dat eigenlijk was. En het is eigenlijk wel boppen die macht eigenlijk. Als te eerlijk wijze. Mast. Ja, ik wil net de volle definities en stickertjes op die plakken. Maar ik vreeg me toch even nog, bestuur de muzikus die ik verpleger wie, of bestuur de verpleger die ik muzikus is? Of is die verhoudingen onderling wel aardig op hetzelfde? Nou ja, dat is net zo makkelijk om daar een eenduidig antwoord op te geven. Maar waar is mij begonnen? Ik ben begonnen met zelfs mijn piano spelen en mijn gitaar spelen. Voordat wij spelen, ik kon hier wel van amers en houten gitaar maken en spelen. Mijn broer. Maar wie nog meer? Of, Nou, nee, dat wie eerst mijn broer, wie ik de oorjouwer van al die goede bands als Queen, Kate Bush, Pink Floyd, nou ja, neem maar op. Wat er al voorbij kwam. En wij waren heel beide into music. Ja, en die broers doet ook de link ik naar een reis met Tori Amos West. Ja. Hij had zich vestigd in Engeland. Ja. Ik in de muziekwereld daar. Ja. Daar zit ik nog wel een heel mooi verhaal in.
Daar gaan we het straks op praten. Want toen ben je op een gegeven moment op mij op reis geweest. En Ja. volgens mij die relatie met mij, vooral die piano, dat is altijd wat... dat is een tijdje even ingewikkeld geweest, heb ik het idee. Ja, dat komt echt. De relatie met ons hart en mem wie echt net zo eenvoudig. Heel liefdevol, maar complex, zeg maar. Ons mem wie die koen net zo volle haar. En daar hebben we echt wel eens ding maar mooi maken beide, zeg maar. En mijn broer die het zijn eigen rond creëert door voortgaan. En bij mij wie het Friesland. Ik heb hier een vriend op een plaats op een grens van Tietjerk en Sjoerd op Oude Mieren. En dat wie mijn tweede huis. Kijk, een noemer over skreun. Die Roesel is wat meer richting Dokkum, toch? Ja, en ik heb al de middelbare school heb ik hier op Oostergo in Dokkum zitten. Een heel soort plezier. Een machtige tijd. Want waar wen je hem? Ik in Dokkum In zelf? Tietjerk. Op Fietske. Op Fietske, ja. In december op Fietske en winters mooi 51, hè. En dan wie het Rieptjerk, Gietjerk, Oentjerk, Oortjerk, Rinsemergeest, dan wordt Dokkum. Ja. Gitaar mooi, versterker mooi, sjouwen, hapsagee. Maar de beeld ervoor. Want toen is van 69. Ja. Ik besef mij nou, want ik ben van 68. Dat ik in dezelfde rieten, maar dan mijn oren route ik naar Dokkum in diezelfde bus hier, het 's winters. Ja, ik kom ik te liften en dan simmers moest ik fietsen van mij en huid. Dat weer van Kattenbra, ik richting Dokkum. Ja, Grappig. bij Dus Vallon ik denk dat en wij ja. tegelijk nog wel eens in een bus zitten. Nou, maar, Ja, dat moet haast wel zijn. Ja, leuk, ja. Dit mooi tijd. De middelbare school wie voor mij een heel mooi tijd, omdat het voor mij echt een soort van bevrijding wie. En dat het voor mij ook, dat maakt het die Friese taal ook zo bijzonder. Dat is mijn tweede taal eigenlijk. Ik heb leerd bij die mensen werk op een plaats wie. Bij Is die memetaal of toch? Nee. Want u had hem binnen beide net uit Friesland, zeg maar. Hoe kwamen zij je te loren dan? Werk van uw huid. Die was begeleider op school adviesdienst, zeg maar. Dus die wienen beide in het onderwijs. Dus die zitten er echt bovenop. Want waar zijn hun roots? In Gelderland en in Brabant, zeg maar. Brabant-Limburg. Dan moesten ze helemaal naar Friesland. Ja, dat had ik net zo makkelijk voor hun west, denk ik. Ben je ooit land in deze cultuur of niet? Nee, ik ben eigenlijk de enige die het mij echt heel erg thuis viel in Friesland. En ik boer, want uw harteman in 87 ben ze waarom verhuizen naar de omjang van Arnhem, zeg maar. Maar ik wie voortnaakt waarom en toen ben ik begonnen in Francis, zeg maar. Ja. De naam vol even die broer, Marcel, die kwam dus blijkbaar mijn muziek hoor. Ja. Onder andere de Iepener van Joert van dit programma, dat wie Queen. Een oldschool opname mag ik even erbij zitten. Ja. Het Queen zet de meeste Queen aan dat die is kennen, denk ik. Wie het voor het raak, met Queen doet dat voor het eerst jij? Ja. Het weer, wat ik, en dat ken ik pas zeggen van wat dat dan weer. Dat weer een combinatie van muzikaal kunnen, van super lef in compositie, in het hele wezen van de band. Knieval voor Mercury, die op zijn eigen wijze revolutionair bezig was het ek voor zijn wezen, zeg maar. En ik vind het machtig. En de techniek van die opnames, die droeg ik bij. Eigenlijk dat ze nog net zo vier wien. En ik net zo die perfectie als dream hier, als no. Hè? Dan moet het al hier perfect wezen. Hier is het puur de creativiteit en het moment. En dat viel ze heel erg waarom, vind ik, in die opnames. Ja. Prachtig. Hing het een bord? Ik denk dat die uit de jaren 70 komt, maar de sound associeer ik heel erg met de 70s. Ja, maar het is exotig. Toch wel, hè? Ja. Nice, joh. Ja. Maar dat sfeerke zit er heel erg in. Ja. De
koorkes, de ik mat, stemkes, de gitaarsound. ik mat tot mijn spijt, maar ik zeg dat ik in vele opzichten ben ik hingebleun in die jaren. Ik ben nog hard man, Willem. Nou, ik echt dus bij deze. Maar er ben mindere decennia was in hingebleeuwen kip. Nou, ik denk wel dat we het zien willen eens even de uze achter de eren krabben kunnen. Ek van dingen die het wel lef hebben, die weer eigenheid hebben. En dan zie ik artiesten, maar ek dus mensen die produceren. Het is belangrijk. Ik denk dat het een heel belangrijke vraag is die stelst. Maar de hele omjouwing van artisticiteit, die wordt eigenlijk mijn formules, en ik leer dat de echte goede artiesten, dat die kwaliteit er net had. Dus we rennen, denk ik, heel vaak in de net zeker creatieve mensen aan, omdat die goed binnen in het invullen van zeg maar dingen omgaande subsidies. Nou ja, dat is een heel stelsel van dingen waar ik nou ik zie in, nou ik zelf meer organiseren, maar dat ik wel denk van potverdikkie, daar heb ik wel een kritische noot bij, zeg maar. Ja, ik zeg, het is een enorme rare, gekke zietstap. Maar ik zeg een interview van een mevrouw, die had een boekskreun over kunst, met name in Afrika. En die neemde het noorden, Noord-Europa, maar ook de westerse wereld. Hij is vol met marketing bezig. Het is alleen marketing. En vrije kunst, daar haast net meer. Alles wordt zet in een format, in een marketingverhaal. Het mag verkepen, het mag passen in een commercieel verhaal. En de echte artistieke vrijheid die is daarmee vier te ziek in. Je hebt ook een beetje van de muziek, als het idee? Ja, dat vind ik ook. Gewoon wat meer om mode en kunst, maar, muziek is kunst. Muziek is kunst en ik denk wel van het is die totale controle die mensen hebben hier in het noorden. Eigenlijk is het Libje net nimmer kennen zoals het komt. Maar dat passen in een soort verkoopmodel. Ja. Het eerste wat mij zei, ik hier van een bekende hier dan een paar stukken vastspelen. En het eerste wat ze zei, ja, hartstikke leuk of hartstikke mooi, maar hij steekt wat op tempo, want de meesten wil ik wel nee, het spanningsboogje mij net verbrutsen. Ja, en dan denk ik van, maar alle respect, maar dat is net werk waar ik kom en werk net waar ik kom wel. Echt een hele duidelijke keuze. Maar dat heeft nogal wat consequenties. Als het nou, tijd voor een nieuwe stroming. Artistieke revolutie misschien. Kom je in de oorlog, ja? Ik ben heel erg anti-oorlog. Maar, nee, maar creatief, joh. Maar het moet wel een beetje opsquadje worden, hè? Vind je net? Ja, vind ik wel heel braaf. Ja. Goed. Daar praten we aan verder over. Ja. Wans, du hast muziek mijn naam. Het is een horrorvraag om een zekere muzikant als die 4 platen te vreemden, maar ik ga het toch dingen. Schaamteloos binnen bij dit programma. Ja, zonder schaamteloosheid kom je ook weer nergens. Dat is vaak het mooiste resultaat. Hè? Ja. Dat soort smieten er maar in. En met het zagrijn omheen. Oké, dan krijg je 4 platen van mij. Nou, dan geef ik voor van een opvallende. Sweet from the Gadfly. Op Zonjorg A en dan 8 Romance. Nou ja, en nog een heel verhaal. We geven een luister in. Uw mem is hier verstaan. En zij wie in de voorloper van de binge-watchers eigenlijk. Die wienen in de jaren 80 al maar series als Derek en Geheim Commando en dat soort dingen. Dat weet ik nog precies, want dat wie alles aan moest daar verwijken. En een van die series was Riley. Dat is Aces of Spice. Dat was zo'n jaren 80 Engelse serie, zeg maar. En dat is de herkenningsmelodie. En die had ik weggevonden. En toen kwam ik er dus achter dat het van Shostakovich was. En Shostakovich die is heel bekend dat er een prachtige melodie in schreeuwen in. Maar dat er dan een centrofwerking in komt. Hij weer onder de tijd van Stalin zelfs. Dus dat wreeuwt echt. Dat schuurt enorm. En het lost echt weer prachtig op. En het is echt, wat ik zei al van mijn daar heb je wel wat mooi te stellen hoor. Maar ik leerde vol zitten.
dit is precies iets meer. En dat zie ik heel leervol, want het is prachtig. En eigenlijk de trofwerking is prachtig, maar de feels dat er wat gebeurt. Dat het net zomaar alleen nog maar dat romantische melodietje is wat er in het begin zit. Dmitri Shostakovich, prachtig mooi, Suite from the Gadfly. En het stier op het listje van, in dit geval mijn gast, Martijn van Limbeek. En oorleiding om hem uit te nodigen is een voorstelling, dat heet Nachten in Gang. Dat speelt hij met de Poolwachters, hè? Hij hemzelf. Poolwachters, Is dat een naam die bij deze voorstelling je hebt, of bestien de Poolwachters al? Nee, de nachtingang en de Poolwachters is eigenlijk een effort, zeg maar. De Poolwachters zijn dan de sterrengroep die het dichtste bijstiert bij de Poolster. En dat zocht alleen nog bij nachtverzels. Nou ja, die Poolster is dan nauwelijks lid steen, dat is die Poolwachters schenken. Maar ik vond het een heel mooie naam, want die Poolster heeft natuurlijk iets met richting te doen. En wij vonden het een eer om zeg maar, als een soort van ridderlijke naam zeg maar, daaromheen te bewaken. Zeg maar. En daarmee dwanden te wijzen. Zeg maar. Nico Staal, want we moeten de naam maar even nemen, die bij daar in de Poolwachters zitten. En Roy Kieftenbels. Dit ben jongens best wel heel lang bij werk. Nee, die heb ik voor dit project echt... Helemaal nij dus? Helemaal nij opzocht beide. Nou ja, maar Nico hier wel eens even een jazz snabbeltje die in een restaurant bij de maar zo'n pinguïnpak aan en dan een fjouwer worden spelen. Maar en dat... maar dat wie nog een heel... dat wie nog een hele organisatie om die band voor elkaar te krijgen. Ja, want je kan je voorstellen, dat zei van ik neem die redelijk onzekere stap om dit helemaal te ontwikkelen. Want het is geen kattenpis, was de al zest. Dan kan ik me voorstellen, dat zij ze kies van vertrouwde mensen die ik al heel lang ken en waar ik al heel lang mee spelen gaan misschien. Maar juist net dus. Nou ja, dat is de zin van David Bowie die altijd zei van als iets creatief doet, dan moest eigenlijk daar wezen waar die in het wetter werd dat in Forten eigenlijk het wetter net maar rondje kennen. En dat hield eigenlijk voor elk onderdeel van waar dat met wandelbeest, vind ik. En dat betekent dat ik een aantal probeersels heb met mensen om dit op poorten te zetten. Maar dat ik ook weer een aantal mensen bedankt heb. En dat wie pijnlijk. Want dat wie een vreun en dat wie een beste vreun. Maar toch, het gevoel wie net. Maar dat wie voor dit project net de goede match. Het is alle hier uitskeuren. De bas is en de piano en de zang is op een noord uitskeuren, zeg maar. Dus dat binnen alle hier lappen. Dus mensen moeten goed lezen kunnen, maar het is echt die devotie naar het project daar. Dat kan net en dat is net iedereen je vrienden in de wiegline. Dit mag bij wijze van spreken echt helemaal leven dus. Dit is een hele vaststelling. Dat geldt dus echt voor de muzikanten dus? Ja en er moet een gerichtheid naar elkaar wijzen. Ik vind wel dat bandjegevoel wat ik van vroeger heb, dat wil ik eigenlijk weer hebben. Vertrouwen, mensen maar het moet eigenlijk het moet ook oors, want er moet lezen worden, en er moet een voorstelling, ik moet een verhaal vertellen. Dus ik stie wel voor aan. En die oren twee die dragen mij, maar die hebben wel een orenrol, zeg maar. Hoe vertelt het verhaal? Ik vertel het verhaal, ja. En dan moest ik van mezelf, want ik leefde hier zo'n popbunker bandje en snapste je. Maar dat is wel, en dat is mooi, want de partner van Roy, Willeke, die is zelf kunstenaar, beeldend kunstenaar. En die zei van,
dan moest dat toch een beetje oorzien. En die had dus eigenlijk een beetje geregisseerd, zeg maar. Die had het mij zo gewoon. En zo groeit dan ook in het idee van wat het worden had en hoe het eruit zien zal. Want dit verhaal vertelt maar niet een keer, denk ik. Of net? Tenminste, op deze wijze. Ja, dat is. Het heeft een beetje de kwaliteit van requiem bijna. Het is heel een soort waarom en een heel soort bijna bedenken. Maar dit is een eenmalige actie, absoluut. En dan weer verder, zelfs. Want ik hou wel, ik krijg steeds meer vaart en handigheid om hoe ik te werkje, hoe ik dingen, administratie doe en dat soort dingen. Dat moest gaan. Dus hij is theaterproducent, hè? Bliksem. Wat is het eigenlijk? Is het een toneelvoorstelling met muziek? Is het een muziekvoorstelling met toneel? Of zit alles in de songteksten? Hoe maken we dit even deel zetten? Ja, het wordt muziektheater komt eigenlijk toch wel het meeste in de buurt, denk ik. Dat dekt de lading wel. Binnen 8 stikkens is maar, nou wat ik al zei, het begint eigenlijk vrij creërs en oorbakend. En dan rint het volslagen uit de hoorn. Qua lengte en dat soort dingen. En dan wordt het steeds meer een soort mini-opera-achtige dingen waar ik me echt ontzettend over verbaasd is. Was het machinetreien een orkestsound eigenlijk deel zetten kist. En dat vind ik prachtig. Prachtig, jongen. Want muzikaal gaat het dus alle kanten op? Alle kanten op. Popmuziek, jazz, klassiek. Alle invloeden zitten erin. En ik heb Nico echt de hel, jongen. Want dat is mijn contrabas en... Nico Staal, hè? Nico Staal. En fretloze bas. Dus dat zijn de moeilijkste instrumenten. En die hek toch die speelt er heel tussen terug. En dat is waanzin. Ja. Hij heeft mij een app gestuurd. Hij zei van... is jouw piano een halve toon ontstemd? Hij zei 7 mollen. Hij zei, hoe kom je erbij? En dan zo'n kotsend emotie komt. Ja, dat is zo. Maar het hek te krijgen... en daar heb ik dat boekje nog voor mij om... dat is kwaliteiten van toonsoorten. En... dat had te krijgen met mijn gevoelswaarden die verschillende toonsoorten ik heb. Die ene is vol meer zinnen en lucht. En hoe dieper dat in die mond komt, zeg maar, hoe somberder en hoe meer dat soort wanhoopsideeën. Dus de kist, dat is eigenlijk, vind ik, die toonsoorten... is het planetenstelsel van de muziek, zeg maar. Dat is keurig. Ja. En daar komt een verhaal uit. Straks doeken we nog in het verhaal, want er was een schilderij meegenomen, een paar boeken en een hele stapel oude foto's, zwart-wit foto's. Dan sketsen eerst de bopperste maar even, maar dat is die Memleo. Kent die daarop zit? Ja, dat is dus Mem. En haar was een jonge vrouw. En haar broer inderdaad. Zij is een jontje daar. En haar broer die zal 16 zoontje wezen. En zij staan daar voor het voormalig kamp de Plasmolen. En dat is een kamp dat waar eerst bouwt om, zeg maar, in de jaren 30... die onder Colijnen, wie van die arbeidsprojecten, waar dan al je ambtenaren in een keer onder die peel graven moesten om daar dan maar de boel te ontginnen en zo. En dat was hier verschrikkelijk. En je binnen in 1953 binnen er 8 Ambonese families, Molukse families, belonen, zeg maar. Die kwamen daar te wonen. En dus Paken en Beppe, wie dan het beheerdersechtpaar, zeg maar, van dit kamp. Ja, zo. Ja, en wat het verhaal is, er wie een kunstenaarskolonie, wie daar vlakbij, bij dat kamp. En een Jacques van Maurik, dat wie dus een schilder.
En die had zich op een dag, nadat die families kwamen, die zich daar altijd exotisch voorbij bewegen. En die zich zijn kans om daar portretten te maken van onder andere van die band. En van een van de band hebben van Mina hebben we dus altijd het schilderij in Hoenshoorn. Deze. Ja. Ja, liedskilderij, wat is 30 bij 40 ongeveer. Ja. Beetje A4-achtig, maar natuurlijk ben je mij een Ambonees. Ja, zeker. En ik vind het heel mooi dat het echt een beetje expressionistisch is. Het is een beetje hut. Het is een beetje kleurloos. Ja. Het is een beetje heftig. En dat is precies wat die tijd echt weer. Dus ik heb wel waardering voor hoe dat Delzet had. Maar de familie van Mina, die wie alles behalve content met... dat was niet Mina. En dan kwamen ze maar een foto aan. Dat was Mina. En zo hoe het schilderij net aan haar. Daarom is bij u begonnen, zeg maar. In hoeverre had dat verhaal ook nog weer een rol in die leven spelen? De verhaal alleen? Nee. Het had een parallel. Ik kan me namelijk heel goed invielen hoe het is als je in een situatie terugkomt waar dat je net heel die zelfswezen kiest. Maar dat je heel veel rekenschap met horen mast dat in de agenda door een oor bepaald wordt. Zonder oordeel is ik dat, maar dat is dan zo. Dat het een heel bot moeite kost om die zelfs te bevrijden en te hervinden. En dan ga ik het over mezelf, met Friesland en dat soort dingen. Maar dit is net te vergelijken met de mensen die een hele woord oerstuurd worden. In afschuwelijke toestand opvangen worden. Ik wil net politiek maken, maar puur uit persoonlijk perspectief viel ik daar heel erg mooi. Dat ik denk van, jezus, hoe is het mogelijk? Hoe is het mogelijk geweest? En dat we er eigenlijk net zo vol van leerd hebben. Hè? Als ik zag om me heen van wat er nou gebeurt al jaar, dan weet ik... Dan zag ik het wel eens donker in. Het zit net echt bord op, hè? Nee, we maken nog steeds dezelfde fouten. En dan probeer is het in zo'n verhaal... ik heb contact gekregen met Rosa Tahalele. En dat is een leeftijdsgenoot voor mij. Die familie het daar binnen. En dat is hartstikke leuk. En we proberen te geren om dat verleden van dat kamp weer een beetje zichtbaar te maken. Want dat is al je voort. Er is niks van hoor. Maar Rosa die het mooi geweest. En ik heb hem nog uit het verpleeghuis helpen. Want die woe graag op dat terrein even zien. En jaren van uw mem. Van hoe het er wie. Dus mijn mem nog mooi om. En dat gong nog krek goed. Die kon nog krek wat vertellen. En ik heb nog nooit iemand zo leef zien uw mem. Dat wie zo mooi om te zien, dat wie trainen in de eigen. Echt. En dan viel het echt dat het echt in een stuk historie belangrijk is. Hè? Daar wist kort van. En nog correct op die dus. Correct op die dus, ja, precies. Nou ja, dit project is echt zo'n keerpunt. In allerlei opzichten. Ja. Daar praten we straks over. Verder. Begin eerst naar Jules de Kort. 7 kippen. Hoe past hij in dit verhaal? Nou ja, ik zit net te volle inhoudelijk hoe leert, maar ik wil wel heel graag Jules de Korte, ook omdat het Nederlandstalig is. Ik heb mezelf eigenlijk nooit als zanger zongen. Maar ik heb les van Bert van der Brink gewoon. En Bert van der Brink is leerling geweest van Jules de Korte. Is echt blien en is voor mij echt een daddy. Kijk altijd terug, kijk altijd weer even skillen, even door her. En echt een coach en vaderfiguur voor mij West. En een prachtige muzikant. Echt fantastisch. En dus in die richting viel ik toch een beetje dat ik in die trein van deze roots zit. En daarom dit fantastische lied. En ik vind het echt mooi, want het is een prachtig onderwerp. En het lijkt een beetje een niemendalsje. Maar echt die akkoorden die er broekt en zo, het is crazy. 7 kippen woonden keurig in een keurig kippenhok. Lekker fris en lekker fleurig, van de bodem tot de nok.
Oh, ze leefden heel tevreden, nagenoeg in harmonie. Zonder te veel moeilijkheden, zonder te veel fantasie. Tok, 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 tok. Ja, mooi. Tok, tok, tok. Jules de Korte en 7 kippen. We draaien het omdat ik Joert een bijzondere gast hier in de studio had. Het is Martijn van Limbeek en hij had... het is eigenlijk al kleers, is maar de voorstelling Nachtingangskreun. Dat viert uit mij in totaal 3 mensen. Nico Staal en Roy Kieftenbelt erbij. Zij nemen zichzelf de Poolwachters. Dus daarin eigenlijk een heel persoonlijk, bijna biografisch verhaal. Maar er zitten ook weer hele maatschappelijke zaken bij. En het verhaal van, in dit geval, een stapel foto's die hij meenam had. Een schilderij. En nog even over die foto's, Martijn. Want ja, wat voor foto's binnen dit nog meer? Binnen dat al een beetje uit dezelfde tijd, wij of net? Ja, dit zijn binnen dus al je foto's uit die kampperiode van 1953 in de Plasmolen. Zeg maar. Dat is dit haardstuk van het verhaal, zeg maar. Maar dat is één lijn. Hè? We moeten er even snel terug. Want Ja. mensen moeten echt wel naar de voorstelling zelf gaan. Ja. Maar even die orde haatstukken. Hoe is dat? In welke context maken we dat pleetsen verder? Het heeft heel erg te krijgen met hechting, onthechting, die problematiek. En het wil die uitdagen, zeg maar, om net lineair te zien, net like of dislike, maar om dingen in een brede context te zien. En ik wil heel graag een troost bieden aan dingen die ik zien heb, waarvan ik zeg van, daar ben ik visten te hut aan voorbij doen en daar wil ik nog eens een keer wat op waarom zitten, zeg maar. En dat al is vertaald, ja, dan ga je zitten met muzikanten, met je teksten. Ja, ik moet dan eerst. Nou ja, ik zorg het een beetje zo bij mij. Ik haal altijd wel een bibliotheek met fragmenten. En dat begint meestal met pianofragmenten, zeg maar. En dan loop ik een paar hiepen. En dan wil ik griepen terug harmonie of terug melodie of wat dan ook. En daaromheen probeer ik dan vorm te vinden, zeg maar. En dan heb ik eigenlijk voortnaaks in de holle wat ik wil. Het moet alleen nog op papier. En het moet heel vaak reproduceerd worden. Om het echt concreet te krijgen, zeg maar. En dan mag het ook nog vertalen naar een cd-opname. Wordt dat weer een hele hoop verhalen als voorstelling, of niet? Nou, een beetje wel. Maar ik hier wel die 8 stikken, die weer al klaar. En die wil vers lezen. En die wil ik vers lezen. Maar de voorstelling is natuurlijk mooier, omdat er nou ja, om een voorbeeld te nemen. Ik weer met mijn mobieltje weer dwanden en zeg ik zo'n mogelijkheid om slow motion te maken, wist wel. En een beetje à la Pink Floyd, daar is echt nog een beetje projectie. Ik vond dat wel mooi. Dus, en ik stier bij Grut Lankum en ik zit in een auto en ik film dat. En het begint te regenen op mijn autorit, zeg maar. Dus ik dat zo slow motion. En dat hele gebouw dat verwringt door het wetter. Nou ja, dat is dan, dat heeft dan geluk, Ja. zeg maar. Maar dat is wel. En zijn beeld appelleert wel aan een gevoel en emotie. En dat is voortnaaks wat het dan is, hè. En dan in slow motion. Dat griep zo aan. Dat het vanzelfs te krijgen met die planeten. Dat is meer tijd heeft om te zien van wat dingen eigenlijk inhoren, zeg maar. Dat, als het op een andere snelheid draait en dan heeft het een heel andere referentie, een heel andere manier van dat te beschouwen, zeg maar. Is er al een reactie van die broer, Marcel, wat die ervan vindt of niet? Nee, die heb ik nog net erover sprutsen. Wij Heb je hem al verteld? Dat ik dat bij het wandelen weer dat hier verteld. Maar hij is een super druk leven daar in Engeland. Dus dat is, er zit echt een zee tussen, zeg maar. Ja, Dus, maar dus, qua beleving heb ik het idee, of niet? Ja, waar ik de gevoelsmatige muziekkant uitkozen het hij echt de techniek kant uitkozen en zit daar veel meer in. En het dus een hele andere benadering van dit soort zaken dan dat ik heb.
Nou, dat is ook leuk. Want hij had ooit wel op sleeptouw nam, hè, nevens mij. Op tournee met Tori Amos. Ja, hij is naar Engeland verhuisd eigenlijk. Ja, precies. Hij kwam daar in de wereld van haar, van die fantastische singer-songwriter trouwens, te lonen. Ja. Heel erg connect, zelfs met haar. En daar zit hij nog steeds in. Hoe zit het eigenlijk? Nee, hij is stopt. Hij zit nu voor een enorm groot bedrijf in Londen zelf. Wat apparatuur verhiert, is maar. En die multinationale, echt die grote ding, die grote acts, is maar. Dus het is eigenlijk volle meer een managementfunctie waar er nou in zit. Dus hij had toch gekozen om wat meer in Londen-based dingen te doen. Dus voor zelf wel heel rock'n'roll om hier naar hier dat weer te doen. Maar het is echt... Het is wel een dame, die Tori Amos. Die had wel wat noorden op zang. Net alleen nog muzikaals is maar. Dus dat is wel, ik denk wel een uitdaging best om daar altijd... om daar wat balans in te vinden. Dat denk ik wel. Ja. Maar goed, het tekent het boeiende leven in dit geval van die broer. Ja. Nou, die zit mooi in Londen dus, maar... denk je dat hij komt te zien naar dit verhaal? Of zou het toch te dichtbij komen al een keer emotioneel? Ik denk dat het laatste wel eens het geval wezen kan. Ik hoop je dat er komt. En dan met volle plezier dan speel ik hem door die voorstelling heen. Ik weet het net wat er van Fine zo. Maar ik denk wel dat er een grootste is, ja. Maar wij uw eigen revolutie houden daarin, in dat hele verhaal. En Want is het een familieverhaal of is het een persoonlijk verhaal van die? Nee, het is echt wel een persoonlijk verhaal. Het is wel meer de ontwikkeling van Martijn van Limbeek. En net zo, daar komt natuurlijk familie bij. Ja, nou Marcel komt er natuurlijk wel een beetje bekend. Ja. Hij had mij krijgt als mijn Lego dat er voor die hoe ik vliegtuigen bouwen moest. Wie er ook maar muziek natuurlijk. Dus mensen als Queen, Pink Floyd, Kate Bush. Neem al die plaat maar op. Dat ik kan maar om hem te tanken. En daar hadden we ook... hadden wij even een berichtje door. Hadden wij echt zo'n enorm kader waar we dan zaklieken binnen wist wel. Dus dat is er wel. Maar wij hebben wel een eigen paard uitgekozen. En dat is dat lijkt eigenlijk opposite. Dat is... Goed. Het brengt die wel naar een vaststelling. Die zit nu nog een beetje in de ontwikkelfase bij Schaven. Alhoewel de Grutlijn wel heel duidelijk binnen. Maar die gaat, maar het is het loon wel in, hè, nog? Ik hoop je het wel. De provinciegrens. Ja, ik hoop je het wel. Ik ga insteek is in het Fries. En daar ga ik met volle moeite Fries schreeuwen. Want het praten, dat gaat me nog wel sassa hoor. Maar om dan toch in het Fries te schreeuwen, dat voelt mij toch wel hoor, moet ik zeggen. En ik woe eigenlijk van mijn laatste stuk baanbreker. Die heb ik nou in het Nederlands schreeuwen. Maar dan heb ik eigenlijk zo'n oortklasgenoot van mij, Petra van Duin, weer vervregen om dat in het Fries te schreeuwen. Want ik die uitdagingen om hier oorstalige dingen in het Fries weer... dat dacht ik van, dat vind ik wel aardig. Hè? Maar daar ben we nog dwanden mee. Maar ik hoop je wel in Nederland deze vaststelling dwan te kennen zitten. Ja, dus dit in ieder geval in de agenda voor Zwolle, maar er komen misschien meer. Of misschien meer weten willen van dit verhaal en werd het mogelijk al nog opvierd? Is er een site of zo wat beginnen? Ja, dat is mijn persoonlijke site, Martijn van Limbeek. En die moet ik eerlijk zijn, eerst nog aanpassen. Maar dit hele verhaal erin. Dus dat komt in deze dagen. En dan wordt ik duidelijk van hoe het er inhoudelijk uitzien gaat. Want wij willen eerst dat album natuurlijk oormaatje. Maar Harry Zwerver. En dat zal denk ik april worden. Dat klaar is. En dan gaat het los. En dan hoop ik op een première in Friendship. Daar zitten we een beetje op de azen. Omdat dat planetarium natuurlijk zo'n belangrijk onderdeel is. En daar hadden al een paar spannende gasten het tas zijn dat ze om die muzikale voorstelling mijn werkje willen. En hier namen ken ik al vast, twee namen ken ik al vast neer, maar dat is Bert van der Brink en Thijs van Leer.
Doe maar. En hoe zit dat? Ja. Heeft er nog tijd voor? Ja, dat maakt je vertiet. Bert van der Brink, die had zijn van... Nou, dat is volgens mij een aardig project bezig. En nou moest het maar eens even in je jeddelitten die er een beetje tot dood is, man. Dus toen had er in mijn bijzijn Thijs van Leer bellen. En die zei van... nou, Martijn, die had wel een aardige voorstelling. En die woer wel even bij Del komen. Want dat wel cool. Nou, dat cool wel. Dus heb ik een midje bij Thijs van Leer op visite geweest. Op zichzelf al een hele belevenis. Ja. Als die man echt achter de piano, dan is het voortnaaks focus. En dat is echt heel indrukwekkend. En super aardige man. En voortnaaks wat tips. En hij wie echt griepen met de voorstelling. Dus hij zei eigenlijk van... hij begon zijn verhaal hoe hij bij Ramses Shaffi dan in die band kwam. En dat wie echt... daar had er een beetje doorheen bluft, is man. Nou, dat wie voor mij natuurlijk het punt dat ik zei, nou dan kriep ik mijn kom snel weg. En dan moet ik jou vrij, dat mij dan wel, had ik première van het verhaal toch, dat je dan mooi spelen wilde. Nou, dat wil ik wel graag. Dus dat zit in het vat. Wordt vervolgd. Wordt vervolgd. En we komen er zeker in Noorderwien op. Waarom? Is net op de radio, dan wel in uw televisieprogramma. Maar dat komt al in de wol. Begin naar de laatste plaat. En het begon mij een horrorvraag. Er moest 4 platen inleveren. Maar we hebben nog room te verenigen. Dus de meeste nog kiezen tussen Nick Drake of dat mistige rode beest. Oh. Af en toe de film Turks Fruit overigens. Ja. En muziek van Rogier van Otterlo. Mag ik het al even uitlezen? Ja. Dus dan denken mensen, we hadden het in godsnaam hoor. Welke van de 2 keer we als te eindbesluit draaien? Ik denk toch Nick Drake. Absoluut een van mijn favoriete nummers van deze... intrigerende muzikant, zo kijk hem wel nemen. Ja. Het net heel goed met Oron is, maar hij heeft wel hele mooie nummers achterliggen. Ja, ik vind dat hij had zo sjenlitten van hoe het is om mij zulks rond te rennen als er zo'n ernstige depressies is. Maar. Ja. En dat voor u net makkelijk is, dat is uw probleem. Hij heeft dan een marvelous job. Om dat te vertalen, om dat naar je stad te brengen. En nou is dit nog een mild noemer. Ik vind dat Black Dog is nevens mij de titel. En daar wordt er al samen minstens, maar de kinderen al bijna net met jongen. En dat is eigenlijk... Dat komt zo binnen, maar dat boek je een besparing nou. Maar dat kun je wel even opziekje. Maar ik vind... ik heb diep respect voor wat de heer presteerd had. En ik nog hele mooie strijkersarrangementen eromheen. Dus dat vond ik mooi. Dus prachtig. Dank u wel. Graag dingen. Betty came by on her way. Said she had a word to say about things today. And fallen leaves. Said she hadn't heard the news.